Hallo en welkom bij les 2 van de Dutch Survival Kit. In deze les leer je wat grammatica van het Nederlands, de pronomina, de vormen van de verba in het present en hoe je zinnen maakt. Dit is een overzicht van de pronomina in het Nederlands. Een paar opmerkingen. De woorden die hier vet zijn, zoals je en we, zijn neutraal. Vormen als jij, jou en wij hebben veel nadruk. Meestal zeg je dus je en we. Ze kan singularis en pluralis zijn. Welke het is, zie je aan het verbum en de context. Ze gaat naar de winkel is she goes to the store. Ze gaan naar de winkel, they go to the store. Als object gebruik je in het meervoud ze, hen of hun. Hen en hun hebben nadruk en kunnen alleen naar mensen verwijzen. Ze kan ook naar dingen verwijzen. En bijna geen Nederlander weet het verschil tussen hen en hun. Dus dat hoef jij ook niet te leren. Dan nog iets over je, u en jullie. Je is informeel en singularis. U is formeel en zowel singularis als pluralis. En jullie is informeel en pluralis. Dit zijn de vormen van het regelmatige werkwoord in het presens. De infinitief eindigt altijd op en. Voor de ik haal je die en weg. De andere vormen in het singularis krijgen dan een t erachter en de pluralis is altijd zoals de infinitief. Soms moet je wel de spelling aanpassen. 1 vocaal in de infinitief wordt vaak 2 vocalen in het singularis. Bij de consonanten is het andersom. Een dubbele consonant in de infinitief wordt 1 consonant in het singularis. De z in de infinitief wordt een s in singularis en de v wordt een f. Deze werkwoorden zijn onregelmatig in het presens. Bij hebben en zijn zie je dat de vormen onregelmatig zijn. Bij gaan, doen en zien eindigt de infinitief niet op en. Bij komen verandert de klank. Ik kom, niet ik kom. Bij u hebt en u heeft zie je 2 opties. Die zijn allebei goed. De structuur van Nederlandse zinnen lijkt in de basis erg op het Engels, maar er zijn een paar verschillen. In het Nederlands staat de persoonsvorm, het eerste werkwoord, altijd op de tweede positie, met het subject er meteen voor of na. Als er een tweede verbum in de zin is, staat dat aan het eind van de zin. En tijd komt voor plaats. Een paar voorbeelden. Anna gaat morgen naar het Rijksmuseum. Eerst tijd, morgen, dan de plaats, het Rijksmuseum. Je kunt ook zeggen, morgen gaat Anna naar het Rijksmuseum. Je ziet het werkwoord gaat nog steeds op de tweede positie en het subject, Anna, staat daarna. Of, ik wil graag een stroopwafel proberen, met 2 werkwoorden. Het tweede werkwoord, proberen, staat aan het eind van de zin. En, oh ja, in het Nederlands gebruiken we ook vaak het presens waar je in het Engels de continuous tense gebruikt. Vragen kun je op 2 manieren maken. Een ja-nee vraag
of met een vraagwoord. Om een ja-nee-vraag te maken, wissel je alleen het subject en de persoonsvorm van positie. Dus Anna gaat morgen naar het Rijksmuseum wordt gaat Anna morgen naar het Rijksmuseum? Let ook op de toon van de zin. Je kan ook een vraagwoord gebruiken. Wie, wat, waar, wanneer, waarom, welke of hoe. Van de zin Kim woont 10 jaar in Utrecht kun je deze vragen maken. Waar woont Kim 10 jaar? Wie woont 10 jaar in Utrecht? Hoe lang woont Kim in Utrecht? Waarom woont Kim 10 jaar in Utrecht? Ook hier weer het werkwoord op de tweede positie en het subject na het werkwoord. Let op, als het subject jij is, vervalt de T bij de persoonsvorm. Je werkt in Den Haag wordt werk je in Den Haag? Dat was les 2. Je kan nu de oefeningen maken op de website of naar de video van les 3 kijken. Doei!